timing had. Ja. Die scooter zag zo. Ja, dit is vet. Ja, maar hij moet op de grond. Dus daar staat wel.
tussen die bomen. Zie je dat? Vet man. Tot de grond hè. Tot de grond hè. Ja. Gooi je gewoon de grond. Ja. Maar is dit 4? Ja, 4. Het lijkt wel groter. Ja. Hier de 5 of zo. Toch echt 4. Ja, 5 eerder. Ja, 5 toch minimaal. Ja.
Dat is een goeie, hè? Dat is een publiek. Hè? Dat is een publiek. Oh ja? Schoot op iemand af. Oh, die rode. Er zit publiek in hier. Ja. Oh, ik zag het niet eens. Ik stond naar boven te kijken. Dat is wel kwaliteit hoor. Zijn al flessen daar. Ik krijg niet eens een beeldje op. Zo bij. Ik zit elke keer te zoeken naar het beste beeld.